eigen plastuut. Hoe ik alleen gepissen. Mocht het lienen. En nu heeft het hem kwiet gemaakt. Dat is toch schandalig, hè? Ja, En boe... ik heb er geen woord voor. En ik ben echt een zakken af. En keer dan. Ik ook. Echt niet. Ik kon haar plastuut lenen. En het was echt een geweldige ervaring voor het eerst als vrouw in zo'n urinoir. En die heeft in het urinoir gezegd. Ik heb in de urinoir gezegd. Kijk zo, omhoog. En toen dit gaat omhoog. En toen... En dat ging perfect. En niemand het zo. Ja, dan zou je maar als ze naar het urinoir gaan kijken. Misschien vindt ze een plastuut terug. Ik ben al 3 keer terug geweest. Ik ga hem wel even kijken. Ik denk dat ze die ingepikt hebben. Annabel, ik Zoiets ga wil kijken. iedereen. Tot later. Ja, tot later. Ik ga met haar mee.